Je hebt het vast al gehoord. Landcommanderij Aldenbize ontvangt morgen de informele EU-top. Dat gebeurt natuurlijk niet elke dag. Burgemeester van Bilze-Hoeselt, Bruno Stegen, werd voor de bijzondere gelegenheid al deze zomer gecontacteerd. Wij hebben hem uitgenodigd in onze studio voor wat extra uitleg. Dag burgemeester. Om te beginnen, je hebt maandag wel een heel bijzonder mailtje gekregen van een heel speciale man. Kan je daar wat meer over vertellen? Ja, ik werd inderdaad in de zomer al gecontacteerd voor de EU-top die zou plaatsvinden op 12 februari, dus morgen. Maar maandagmorgen kreeg ik ook een mailtje in mijn mailbox van eigenlijk de grote baas van de EU-top, van Antonio Costa, dus de voorzitter van de EU. Of hij mij kon ontmoeten de dag voor de EU-top. Hij vond dat wel gepast om de burgemeester van de gaststad te ontmoeten. En ik ben er heel graag op ingegaan. Oké, en waar gaan jullie het dan zoal over hebben? Dus ik zie hem vandaag. Hij komt vandaag naar Bilze. Waar gaan we het over hebben? Dat is natuurlijk geen makkelijke. Ik heb die man nooit gezien. Misschien twee dingen die we gemeen hebben wel. Hij is ooit burgemeester geweest van Lissabon. Natuurlijk een veel grotere stad dan Bilze-Hoeselt. Maar hij is ook professioneel advocaat geweest altijd. Dus daarna ook nog premier in Portugal en nu voorzitter van de EU. Maar misschien dat de link van burgemeester zijn van een stad, maar ook advocaat zijn in de praktijk, dat al twee linken zijn waar ik het met hem kon over hebben. En voor de rest laat ik het een beetje op mij afkomen. Oké, spannend. En weet je eigenlijk waarom dat er voor Aldenbize werd gekozen als vestiging van de informele EU-top? Ja, wat ik gelezen heb of gehoord heb, is ook dat het een idee was van onze premier Bart De Wever, dat Aldenbize ook één van de mogelijkheden was. Er is dan gekeken, denk al een jaar geleden, want het is toch een heel groot verhaal. Ik ben gisteren de veiligheidsrondleiding gaan doen. Het is gigantisch wat er allemaal bij komt kijken. En dan in de zomer hebben ze mij gecontacteerd dat Aldenbize echt wel de geschikte locatie was. En ik moest het dan nog even voor mezelf houden, omdat het nog niet zeker was. Maar dan eind november is eigenlijk dan de go gekomen. En heeft men gekozen voor Bilze-Hoeselt, voor het kasteel van Aldenbize. En hoe hebben jullie je daar als stad dan op voorbereid? Ja, we hebben de vraag gekregen, zien jullie als stad dat ook een beetje zitten, om dat een beetje mee te coördineren, politie, brandweer, de veiligheid. Dan hebben we gezegd, oké, dat willen we graag doen. Natuurlijk zijn we maar een klein onderdeel van het verhaal, maar het gebeurt wel op ons grondgebied, dus we hebben wel de verantwoordelijkheid voor hetgeen gebeurt op ook de wegen naar Aldenbize. Dus er zijn heel wat vergaderingen aan vooraf gegaan met alle overheden, EU, federaal, provinciaal, lokaal. Ik heb er heel veel uit geleerd, ook uit al die veiligheidsoverlegmomenten. En voilà, dus morgen gaat het in principe door. Ja. Oké, want de organisatie lag wel volledig in handen van de EU? Ja, klopt. Dus de EU is organisator, ook binnen de landcommanderij word ik ook niet verwacht morgen, absoluut niet. Maar natuurlijk heel het randgebeuren, ook het afzetten van de perimeter hebben wij moeten doen. We hebben onze inwoners in de Rijkhoven moeten gaan informeren. Ik denk dat er ongeveer 345 mensen zijn in Rijkhoven die morgen eigenlijk niet in en uit mogen, behalve met een doorgangsbewijs. Die zitten in de perimeter. Dus ook zelfs geen voetganger, geen fietser mag er morgen binnen, behalve als je een bewijs hebt. School is gesloten, horeca is dicht. Toch wel wat impact op onze deelgemeente. Ja, want hoe reageren de inwoners van Bilze-Hoeselt dan op dit evenement? Ja, ik moet zeggen, er is natuurlijk altijd een dubbel gevoel. Er zijn mensen die zeggen, wat kost dat nu, wat moeten wij daar... Maar van de andere kant, over een groot deel van de mensen zijn wel fier. Mensen zijn wel fier dat inderdaad zo'n belangrijke vergadering, dus een van de belangrijkste vergaderingen van Europa, 27 lidstaten die allemaal afzakken naar Bilze-Hoeselt, naar Aldenbize, om de competitiviteit van Europa te bespreken. Iets wat toch heel belangrijk is. Gaan wij als Europa verder kunnen, gaan we de koers bepalen, dat we samen één groot verhaal maken, ook economisch. Dat zijn een van de dingen die morgen op tafel liggen in Aldenbize. En we zijn ook heel trots dat wij hier gaststad voor kunnen zijn. Oké, zijn het spannende dagen geweest voor u dan? Ja, dat is natuurlijk wel wat spannend. We hebben heel wat overleg, ook veiligheidsoverleg. Ook om alle calamiteiten die er eventueel zouden kunnen gebeuren te kunnen vermijden, hebben we heel wat overleg gehad. En goed, we kijken uit naar morgen en we hopen dat alles goed verloopt, dat alles veilig verloopt, dat er geen calamiteiten zijn en dat men tot een goede deal komt, tot het akkoord van Aldenbize of zo. Het akkoord van Aldenbize, dat zou natuurlijk geweldig zijn. Bedankt burgemeester om vandaag alles te komen uitleggen in onze studio. En wil je alles opvolgen over de Europese top in Aldenbize? Volg het in onze HBVL-app.